Ja, goeiedag. Ben Jo Jitse Boscha? Dat klopt. Jo hier nu zijn mail stuurt. Ja, dat klopt. En Jo hier van heel bijzonder hier Jo een ontbijt besteld. Ja, voor mijn vrouw. En waarom had jouw vrouw dit verzinnen? Die is voor de jeugdclub bezig met een rolstoelfiets. Voor de jeugdclub. En waarom voor de jeugdclub? Nou, mijn zoon is begonnen met voor de jeugdclub om een sponsoractie op doel te zetten. Met als voor een rolstoelfiets, en dat denk ik voor €7.000. En die is daarmee begonnen. En voor alle geld dat ik bij elkaar krijg, sponsor ik voor die rolstoelfiets. En daar doe ik een nieuwjaarsduik voor. Nou, zegt mijn vrouw, is goed als je €1.000 haalt, ga ik mee. En is in de buurt. Ze loopt net met de hond. Aha. Dus, of komt ze er nou net aan? Ik hou wat voor jou. Speciaal voor mij. Ja. En heb ik dat daar te denken? Nou, dat hij je te danken aan jouw hele leven man. Aan mijn man? Die zei, mijn vrouw is een superkanjer. Een superkeier. Ja. Omdat jou zakkai uit in het spier binnen om heel balken te verzamelen voor de rolstoelfiets. Ja, jou zullen doeken, hè? Aas niet boeren. Dat ga ik inderdaad doen. Het geld dat is bij elkaar. Ik heb geroepen dat als er €1.000 is, dat ik inderdaad mee ga doen naar een nieuwjaarsduik. En die is er op dit moment. Nou, en er moet natuurlijk nog een hele partij heel extra balken komen voor de fiets. Hoeveel moet er in totaal komen? Zo'n fiets kost bijna €7.000. Maar dat is een groot wereldbedrag. Dat is niet reëel om dat mensen af te vragen. Dat moet allemaal met kleine beetjes bij elkaar komen. En dan helpt gewoon zo'n €1.000 al heel erg. Nou, Jo krijg je dit ontbijt, ik jou het Jo. Als je nou na je week in Boeren binnen, dan ben ik er ook. Mijn collega en een camera. Dan ben ik. Dan film je Jo. Dat is goed. Dan ben ik er. Samen met de leider van de jeugdclub waar ik mee bezig ben. En de jeugd, die is er dan ook. Dan praten we daar nog eventjes weer. Ik zou zeggen, geniet er lekker van. Het komt vers bij de bakkerij. En geniet er lekker van met z'n beiden. Nou, hartstikke fijn. Dankjewel. Dankjewel. Gradia. Doeg. Ja, wie heeft begrepen dat je hem het net makkelijk had? Nee, we hadden his dochter die had chronische Lyme. En in de laatste fase, zeg maar. En er zitten een stuk of 4 verschillende fases in. Dus je zit in de laatste. En daar rennen wij nog wel 12 heel trein hiermee om. En in Nederland. En Just Rion had er toevallig een stuk voor de televisie weg. Ik weet niet jong zijn verhaal die. Maar in Nederland ren je het zien heel per morgen noemen eigenlijk. Ja, eigenlijk wil je een beetje vallen door de hele medische wereld. Dus daarom ben ik naar België gegaan. Naar een bekende professor, Dr. de Malière. En want ze hier in eerste instantie in Grens de diagnose ME/CVS kregen. Dat is met chronisch vermoeidheidssyndroom. En dat maar behandelen we in Nederland met heel wat fysiotherapie. Nou, toen had ze dus 4 maanden een beetje zwijgelijn. Maar daar was ze eigenlijk alleen maar minder in plaats van beter. Dus toen op een gegeven moment, ja, toen ze had van daar in een verpleegtehuis doen. Nou, dus hadden wij dat door weg naar de dochter van 16 jaar net in een verpleegtehuis doen. Dus toen hadden we haar in de huisnaam. Nou ja, toen is ze naar boven rijden. En ja, dan zit je hier wat maven. Dus dan ben we Woerland informeren. En dan kwamen we in België uit. En die man die ontdekte dus dat het chronische Lyme was. Nou, hoe komt het dat die ziekte zo onderkend is hier in Nederland? Ja, dat is voor iedereen eigenlijk een beetje een vraag. Want het is, in Nederland gebruiken ze ten eerste al verkeerde methodes om het op te zieken. Ze vinden het heel vaak net in het bloed. Omdat ze verkeerde bloedtest gebruiken. En in het buitenland gebruiken ze een oren. En daar vinden ze het heel vaak. En ja, de kosten van wat we met alles zelf betalen. De kosten van het bloedonderzoek kosten €164. Dus waar hebben we het in vredesnaam over? Ja, als je dat in Grens voor die ziekte ontdekt, dan heeft het famke na een jaar misschien weer beter geweest. Ja, want het is bekend dat je in Nederland een hele prutte meisje binnen met ondraaglijke pijn toch iets wat inderdaad voor €164 onderkend wordt in hier. Ja, dat is echt zo. Dat famke het leidt dus in boven op een slipkamer in het donker. Maar ik heel eerlijk zeggen, had de laatste november, december had ze een infuuskeur hier thuis. En dat had haar goede dingen. Dat had haar heel goede dingen. Dus ze kunnen volle meer prikkels doen naar rollen. Maar ja, de vrouw die komt natuurlijk een helper bij haar voor de verzorging. Maar op een gegeven moment, dan wie ik misschien een minuutje, 2 minuutjes per dag bij haar. En dan zei hij, ga alsjeblieft maar weer voort, want ik moet rusten. En dan haal je een famke van Santje.
Ja, Fleurig wezen, maar die op stap maat. wij zeiden ook altijd, we gaan nou een helper zwaring maar we gaan zwaring gaan maken omdat ze s'nachts nooit thuis gaan. Ja, dat ben normale zwaringen, maar dit met zwaringen echt... ja, en het onbegrip van helpen de mensen, dat is echt... dat is ongelooflijk. Ja, je meisje hem er nou heel hard voor om een begrip van te krijgen. Lukt dat een beetje? Nou ja, we zitten op de forums en bij de stichting Lyme, Hope for Lyme. Ja, en we mensen die het wat weten, wel, ja, die zeggen we nou zo leidt het erheen. En het is heel moeilijk om in Nederland daar een vinger achter te krijgen. En gelukkig, de laatste per maand is er regelmatig wat voor op televisie. Juist doen we er bij Anita Wetsier voor. En per maand Lien had er een vrouw bij Ivonie in een tv-show West. Nou, die hier eigenlijk precies hetzelfde. Die dan echt precies hetzelfde doen. Die kregen echt de diagnose ME/CVS in het begin. Die reik ik in België daar en die kreeg ik de diagnose chronische Lyme. Nou, om je wat lichters die aan even een beetje opvleurderen, is deze van Jem. Nou, hartstikke mooi. En ik hoop dat je er heel erg van genieten. Kan Annelies wat lekker eten? Dat is de laatste tijd voor het hier, want dat zei ze wel niet voor het hier, omdat wie ze echt meer levend aan deed. En nu is ze ze weer vrij relaxed boven. Ze had naar humor en ze eet lekker. En ze baalt er ontzettend van deze dagen. Maar Chris denkt, ja, daar lijkt ze van. Ja, wat hebben we haar te bieden dan? Heel weinig, dat ik gewoon zo. Maar we zullen haar een lekker broodje brengen. En het zal haar goed man. Vooral de croissantjes zijn heel erg lekker, ik zei ze. Bedankt. Nou, ik jou de hand. Ja. Ik wens je hem heel veel sterkte. En... we praten samen nog wel eventjes. En dan jou ik het weer horen in de studio.